Ik hoor een waterval. Dan zijn we nu dus dicht bij de uitgang. Of zijn het een heleboel mensen die in hun handen klappen? Voor een waterballet of zo. Als het toch een waterval is, mag ik me dan douchen. Als je er dan maar niet bij gaat staan zingen. Dat doe ik alleen als ik mijn haar in zee. Maar dat kan ik voortaan beter door de kapper laten doen. Want ik word er zo moe van om steeds die lok langs de andere kant van mijn neus te leggen, weet je. Ik ben benieuwd of het boven de grond dag of nacht is. Oh. Dan kunnen we tenminste zien of we wel op tijd naar bed gaan. Denk liever wat we doen als dat gat niet groot genoeg is om door te klimmen. De uitgang is van zand, dat schep je zo weg. Waarom rennen we nou? Ik weet het niet. Anders houdt de koning van Catacombe ons in. Ik probeer jullie alleen maar bij te houden. Ja, zet er maar vaart achter. Dan lopen jullie regelrecht in mijn armen. Dan pakt hij ons niet meer. Ze moesten eens weten dat we ze zo meteen in één keer zonder problemen te grazen nemen. Ze rekenen vast niet op die catacombe-katapult. Stukken stellen en richten. En spaar die prins. Daar heb ik nog een appeltje mee te schillen. Geen punt. Dat kind alleen grint, begrepen? Span de flippers. Ja. Hup, strakker. Kom op. Ja, kom op met de steen. Schiet op. Ze weten niet eens welke kant ze op moeten. Wat is het toch heerlijk om het van bovenaf te zien. Ik voel me net een poppenspeler, want ik heb alle touwtjes in handen. Blij dat ik lenzen heb. Is het weer droog? Zeg, ik zie het al. Het is de koning. Dan is er dus nog een pad. Hij zit natuurlijk voor de uitgang en daar kunnen we met geen mogelijkheid vandaan krijgen. Het zijn tabbermamotten. We kunnen ze zo pletten. Oh, een van ons zal met de moeder gaan praten, maar ik niet. Nee, hier moet ik in ieder geval niet blijven. Oh. Konden we ze maar bedwelmen en hier brengen. Die grot lijkt me wel een goede schouwplaats. Wel een beetje klein. Nee, ik bedoel die aan de rechterkant. Die daar.
Als we daar naartoe moeten rennen, zijn we al lang geraakt. Ik ben niet van plan om me vrijwillig plat te laten walsen tot aluminiumfolie. Hier kunnen we ons in ieder geval niet blijven verstoppen, want ze weten dat we hier zitten. En deze rot die brokkelt steeds verder af, dus dat wordt uitkijken. Van ons kan Droezel het hardst rennen. Pikkebas en Prins Nagelbed kunnen wel op zijn rug blikken. En mij kunnen ze geen pijn doen. Maar nou het hoofdje nog. Ik kan ook hard rennen. Stel je voor dat ik er van hem afval. Dat probeer ik al jaren, dus wees maar blij. Het valt me trouwens op dat ze er steeds langer over doen voordat ze de volgende steen gooien. Ik ga eens even kijken wat er aan de hand is, mannen. Duurt dit nou nog lang? Ik schiet die wortel. Ik wil een constante stenenregen hebben. Hé, die moet vast niet in zijn schild. Gooi er een roks op. Die had je kunnen hebben, maar je staat er gewoon te slapen. Per ongeluk. Wat heb ik nou aan een clown die naast me staat te dagdromen? Aan het werk, Cooper. Dit is een werk voor Nee, ging er een deur dicht of zo? Ja, we hadden een beetje last van de wind. Nou, als die tocht me niet de das ontdoet, nou, dan doe ik het zelf wel. Nou, nog 1 keer zo missen. En ik gooi jou naar beneden.